deze video leg ik je uit hoe je een klant kunt toevoegen. Klik aan de linkerkant op Mijn klanten en vervolgens op Klanten. Bovenin heb je de knop Klant toevoegen. Vul alle gegevens in. Geboortedatum is optioneel. Als je die invult, dan kun je die later gebruiken voor de automatische verjaardagsmails. En je kunt eventueel een account aanmaken voor deze klant. Dan moet je dit vakje aanklikken. Klant is toegevoegd. Als je met het oogje klikt, kun je nog wat details zien van wat je hebt ingevuld. Je kunt het ook eventueel wijzigen. Je hebt de historie van de afspraken, de analyse van de afspraken, de e-mails die gestuurd zijn. Je kunt eventueel notities aanmaken en laten teruglezen. En je kunt de instellingen voor de nieuwsbrieven en herinneringen instellen.